Jera On Air betekent voor mij persoonlijk dat je, als je met de juiste mensen allemaal keihard werkt, dat je dus gewoon schijnbaar in een gehucht in Limburg het grootste punk en hardcore festival van Europa neer kan zetten. Dat is een soort mentaliteit die in deze streek hangt. En dat hebben die jongens van Jera ook begrepen en uitgevoerd. En dat vind ik echt super tof. De eerste editie was in 1992 en ik ben in 82 geboren, dus ik was toen 10 jaar. Dus ik ben er wel bezig kijken als klein manneke, maar echt officieel in de organisatie zit ik zeg maar vanaf 97. Hoe zag het er toen uit? Het was een klein festival langs het jongerencentrum. Het was echt ja, in een weidje, voetbalveldje en er was een ingegraven platte kaart, wat zwarte plastic, kratten bier en dat was het. Het was een dorpsfeest met een kar, met strooien balen ervoor en de lokale gasten aan een hangtafel die riepen speulen. Gewoon, je kan het niet voorstellen bij wat het nu is en wat het toen was. Ja, dat is wel heel leuk. Dat we toen deden we ook echt alles zelf. Dus de tent zelf overeind zetten, de plastic op de hekken en zo. En, ja, daar hadden we denk ik nooit kunnen denken dat het dit ooit zou worden. Ook de bands die we toen boekten, de bands eigenlijk waar we vroeger fan van waren en luisteren. Ja, dat die nu hier in IJsland in de wei staan, ja, dat hadden we echt nooit kunnen dromen. En dat is wel mooi als je daaraan terugdenkt. Jullie worden alleen maar groter en alles drijft op vrijwilligers. Hoe doen jullie dat? Ja, we hebben geloof ik meer dan 1200 vrijwilligers hier rondlopen. Ja, van jong tot oud. Ja, we merken dat het hele dorp doet mee, alles eromheen leeft. We zijn inderdaad heel populair. En ik denk dat het komt omdat we de mensen goed behandelen. En ja, omdat we het zelf dus ook vrijwillig doen. En het is gewoon, ja, zelf ook heel erg leuk vinden om te doen. En dat werkt gewoon. We zijn echt één grote familie. Het is eigenlijk van een dorpsfestival uitgegroeid naar echt gewoon een festival met internationale allure gewoon. Waar echt punk en hardcore fans uit de hele wereld naartoe komen.